Bom tarde, irmãos em Cristo. Bom-vindo à nossa primeira celebração de ano 2026. Awe, nosso pastor, nosso celebrante de Awe, o pastor Lemons, e nosso cor Awe, que promete canta Awe junto conosco, the Daughters of Grace. Bom-vindo, aplauso para nós, por favor. Romana, me recorda você, para passar o celular, ou poner em bastel, hope de você. Laga nos lanta para nós receber o celebrante e nos servidor na missa. Suportaban con agradecimiento, 30 soltaban con mi alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. 30 soportaban con agradecimiento, 30 soltaban con mi alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. Perdón sea matador, por amor da pasión, pero Señor da volta, por amor da dura pasión. Trata su boca con agradecimiento, trata su tapar con alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. Soportará con agradecimiento, trata de tapar con alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. Verdad Señor, matador, por amor da pasión, pero Señor da volta, por amor da dura pasión. Soportará con agradecimiento, trata de tapar con alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. Trata de soportará con agradecimiento, trata de tapar con alabanza, glorifique, bendiciones su nombre. Na nombre di Tata, di Iu e di Spiritu Santo. Gracia di Signor Gesù Cristo, amor de Dios y comunión di Spiritu Santo sea cuboso. Bon tardi. Hartelijk welkom allemaal in onze Petrus en Pauluskerk. Fijn dat u naar hier toegekomen bent om samen met ons te vieren, te bidden en te zingen. In de verschillende schriftlezingen van vandaag komt de zinsnede voor het volk dat wandelt in duisternis. En dan blijkt het te gaan om volkeren van heel lang geleden. Het volk van het land Zebulon en het volk van het land Naphtali. Volkeren die nu zo niet meer bestaan. Maar als ik kijk naar wat de afgelopen week allemaal gebeurd is in de wereld, bijvoorbeeld rond Groenland, alle verwarring, alle tegenstrijdigheden, dan lijkt het weer volkomen oorlog te worden. Dan lijkt het allemaal een storm in een glas water. Het gaat nergens over. Maar de wind kan zo weer omslaan. Kunt u het nog volgen in het wereldnieuws? Ik kan er eigenlijk geen touw meer aan vastknopen. En dan denk ik, misschien gaan de schriftlezingen van vandaag ook wel over ieder van ons. En zijn de moderne mensen ook wel het volk dat wandelt in duisternis. Maar de lezingen van vandaag bieden ook uitzicht, in tegenstelling tot het wereldnieuws. In de Bijbelverhalen kleurt ook het licht van vrede en bevrijding, van onderdrukking,
Er is uitzicht dat Jezus onszelf geeft in het evangelie. En zullen we daar ons de komende tijd op richten. Ik wil u vanaf deze plaats natuurlijk nog allemaal een zalig nieuwjaar toewensen, wat we elkaar nog niet gezien. Laga nos, confessa, nos picanan, pa nos por celebrar, na un manera digno, e misterionan sagrado di nos fe, mi ta. Mare Dios Todopoderoso por mostrarnos su misericordia perdona, nos picanan y hibanos na vida eterna. Señor, todo se acabó, un pecador arrepiente, y tengo estar por presencia. A vos, Padre de Bashi, cuida de mi corazón, pensé en ti estar y conocer mi corazón, ni me puedes condenar a pavor. Me turba y turba picos, pero yo me satisface, pues en mi ti este vivo amor. Vida reconocer, comunitar un pecador. Confessar con Jesucristo da Señor, cuida Señor de mi vida, ahora y para siempre. Señor, así mi criatura nueva, me baje de voy, pero que viva más manera antes. Con Jesucristo da Señor, cuida Señor de mi vida, ahora y para siempre. Vida reconocer, comitar un pecador, y con Cristo Jesús amor para mi picará. Vida confessar con Jesucristo da Señor, cuida Señor de mi vida, ahora y para siempre. Señor, está mi cerca, un pecador arrepentí, hasta aquí corazón. Gloria, Macata Gloria,
nos está cantando y alabándonos, Señor, junto con Papá y Espíritu Santo. Demos gloria, Señor, por con arribanos. Gloria, bacata gloria, la patera, Señor. Gloria, bacata gloria, la Señor. De Heer zij met u. Laat ons bidden. God, onze Vader, Gij kent ons zoals wij zijn. Gij houdt van ons allen en schenkt ons het leven. En wij vragen nu, breng ons tot inkeer, wie wij ons tekort aan liefde inzien, zodat wij onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons, zodat we ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt. Laat ons groeien naar Jezus, uw Zoon, die met u leeft en heerst vandaag en alle dagen. Amen. Primeira lectura está sacada por de Isaías. Den tempo passar, Senhor amanda humillação para a região de Zebulon e região de Neftali, pero en futuro le cobri com glória e caminha banda de Lamán e terra para riba de Jordão e Galilea, distrito de estrangeiro não. El pueblo que estaba atacado en la oscuridad, mira una luz grande. Una luz abría, riba esnan que viva de sombra de muerto. Señor, voy a ganar goza, voy a llenar corazón con alegría. Dembo presencia, nanta sintinan de fiesta, manera de tiempo de cosecha. Nanta louco de contento, maneira gente não, que está repartir coisas precioso que não é conquistado em guerra. Yugo de esclavitud, balque riba na lomba, carbate de tirania, boa acaba com não tur, mescos que antes allá, boa libra e pueblo for de man de medianita não. Palavra de Deus. Salmo responsorial da Salmo 27. Refrão da Bisa. Senhor, dá-me luz e salvação. Senhor, dá-me luz e salvação. De quem não me tem medo? Senhor, da fortaleza de minha vida. Para quem não me temla? Tá coso me a pedir, Senhor. Nada mais minta Angela, que ta viva em casa de Senhor, todo dia de minha vida. Me ta seguro que de minha vida não me sente Senhor sua bondade. Confia em Senhor, seja forte. Bom coração, toma coragem. Sim, confia em Senhor. De duas leituras acá foi a primeira carta de Pablo na Coríntios. Romana, de nome de nosso Senhor Jesus Cristo, me roga vosso, seja de acordo com o outro, evitar toda desunião, viver em perfeita harmonia e pensamento e sentimento. Romana, me escreve aqui sobre a família de Chloe, foi de família de Chloe, me ayansa, que cerca vosso tem discórdia. Me que me aqui. Tem de bolsa da bisa a metade de Pablo, outro da bisa a metade de Apolo, e também outro da bisa a metade de Pedro, e outro a metade de Cristo. Acaso você quer que Cristo está partindo na pida?
Andota Pablo amore pa poso panha bautismo. Cristo não entregame para dona bautismo. Ela doname para predicar evangelho e predicar sem palavra e sabedoria humana. Se nome da Cristo su morto de cruz perde todo vigor. Palavra de Deus. Señor sea cuboso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Mateo. Ora cu Jesús attende cunan. Acera Juan Bautista den prison. Ella retira su mes y abali Galilea. Eno a queda na Nazareth, mal el a prefera de bibanan Cafarnao. Un suidat canto di lago di Galilea, den region di tribunam di Zebulon y Neftali. Asina loke profeta Isaías avisa abira realidad terra de Zebulon y Neftali situa otro banda de Jordan. Ruta canti laman Galilea. Caminda esnan ku notat judiu ta biba. Bozo pueblo cu tabata viva den scuridad. Amira un lus grandi. Un lus abria pa esnan cu tabata den viva den terra y sombranan di morto. For die tempue Jesus a cuminisa predica. Reino di cielo ta cerca. PCI comunisa un vida novo. Un día mientras Jesús tabata cana, canto di lago di Galilea. Él y mira Simón, mi hijo conocí como Pedro, y su hermano Andrés. Nan tabata tirat nan reda den laman, pasobra nan tabata pescado. Jesus avisa nan sigimi, lomi hasi di bozo pescado di hende. Immediatamente nan alaga nan reda y asigi Jesus. Un poco más lejos, Jesús mira otro dos ruman, Jacobo y Juan. Nan tabata yo di Zebedeo, junto con tata nan tabata cinta den boto, dregano gando nan reda. Jesus llama dan tambe, misora nan alaga nan boto, y abandona nan tata y a sigi Jesus. Jesus pasa den hente region di Galilea. Den sno nan el a instrui e publico y anuncia e bon noticia di reino di Dios.
e la cura tur sorto di malessa e enfermedad. Palabra del Señor. Het volk dat in de duisternis ronddoolt, ziet een schitterend licht. Lieve mensen, dat hoorden vandaag in de eerste lezing door de profeet Jesaja zeggen. Dit zijn woorden vol hoop. En hij richt zich tot zijn volk dat vermoeid, verdeeld en moedeloos is. Aan dat ronddolende volk doet Jesaja de belofte dat het licht zal doorbreken. En we hoorden het in het evangelie dat het daar werkelijkheid werd. Daar zien we dat Jezus voor het eerst het schitterend licht van zijn blijde boodschap verkondigt. Dat doet hij niet in Jeruzalem, wat natuurlijk de plaats is van macht en geloofsleer. Maar hij gaat naar Galilea, een grensgebied waar het geloof vaak verwant is met het heidendom. En zo laat Jezus zien dat ook God daar aanwezig is. Precies daar waar we het niet direct verwachten. Bekeert u, want het rijk der hemelen is nabij, verkondigt Jezus. Dat betekent niet dat hij ervan uitgaat dat zijn toehoorders heidenen en zondaars zijn. Maar wel dat ze anders moeten leren kijken. Misschien zelfs hun wegen veranderen. Hun leven moeten afstemmen op Gods nabijheid. Niet heel veel later doet zich iets heel merkwaardigs voor. Jezus roept 4 mannen om hem te volgen. Het zijn geen schriftgeleerden of fariseeën, maar jonge mannen, vissers, met netten in hun handen. En Jezus zegt niet, denk er eens over na. Of volg mij wanneer het uitkomt. Hij zegt gewoon, kom, volg mij. Ik zal u vissers van mensen maken. En het ongelooflijke gebeurt. Onmiddellijk liet ze alle netten vallen en volgden hem. Zo hoorden we zo vandaag in het evangelie. En daarbij kunnen wij ons vraag stellen, zouden wij dat zelf ook doen? Als Jezus tegen ons zegt, kom, volg mij. Zouden wij meteen alles achterlaten en hem volgen in het onbekende? Maar wat we ook zouden doen, dit verhaal raakt ons. Want net als de Israëlieten in de eerste lezing, dolen ook wij vaak in de duisternis. De duisternis van polarisatie, van groeiend geweld in de wereld, maar ook in de samenleving. En ook de duisternis van persoonlijke zorgen, van machteloosheid, van onzekerheid en de vraag of het ooit goed komt. En dan kunnen we alleen maar hopen en bidden dat het licht waarover Jesaja spreekt
effectief het licht is van God, die met ons meegaat. God gaat dan ook altijd met ons mee. Daar hoeven we niet aan te twijfelen. En ook Jezus gaat met ieder van ons mee. En tegen ieder van ons zegt hij, kom, volg mij. Maar willen wij onze netten zomaar achterlaten? De netten van ons leven, van de weg die we gaan, van de zekerheden waar we ons aan vasthouden. Zijn we dus altijd bereid om ons te bekeren? Willen wij in woorden en in daden altijd de weg van Jezus volgen? De weg van evenveel houden van de ander als van jezelf. Of gaan we soms toch maar liever onze eigen weg? Willen wij wel vissers van mensen worden? Lieve mensen, er is veel verdeeldheid in de wereld, maar ook in onze eigen omgeving. Misschien begint het al in ons eigen gezin. Je hoort immers heel vaak verhalen over kinderen die helemaal weggegroeid zijn van hun ouders, van hun broers en zussen. Dat ze niets meer met elkaar te maken willen hebben. Over buren die elkaar haten als de pest. Over zoveel andere vormen van wij tegen zij. In de politiek, in de maatschappij en in de kerk. Het is dus niet verwonderlijk dat er uitdrukkelijk gebeden wordt voor de eenheid onder de christenen. Vandaag eindigt de gebedsweek voor die eenheid. Jezus geeft zelf een sterke hoop dat die eenheid er moeiteloosheid kan zijn. Want hij zegt, waar 2 of meer in mijn naam verenigd zijn, daar ben ik in het midden. Dus laten we maar ingaan op zijn uitnodiging om hem te volgen. En als we dat doen, als iedereen dat doet, zullen we geleid worden naar het schitterende licht van Gods aanwezigheid. En het zou mooi zijn dat we de moed hebben om onze netten los te laten en ons leven toe te vertrouwen aan Hem die het ware licht is. Amen. Mag ik u dan uitnodigen om te gaan staan en samen ons geloof uit te spreken. En de tekst vindt u op bladzijde 7. Profession di fe, mi ta. Bidden we ons voorbeden. Lagados acudina Dios nos trata e pede sua dança para tu restar com a necessidade. Laga-nos resta com confiança. Para a igreja, nos Papa Leo, nosso bispo e todos os sacerdotes sejam sinal de Cristo em sua presença aqui no mundo. O Senhor, para líder de tua nação, especialmente estão de Antillas e Aruba, respeitar e defender a dignidade e direitos de tua gente. O Senhor, para tu cristiano por buscar caminho de unidade e paz. O Senhor, para tu estão que não conhecer Cristo Jesus, para não por a mensagem de salvação.
Oh Senhor, nós pedimos também, Senhor Deus, para tu estar com a cumpleaños ou o cumpleaños e luna aqui, especialmente para René Salé, também para todos os enfermos, Marcel Beumer, Anthony Weber, Jobi New, para agradecimento e sanação, e também para Xade Peters. Oh Senhor, agora Senhor Deus também rebatur nos defuntos, Stanley van Eyma, Ilona Weber, Juan Tomás Maduro, Sidney Caroli, que dia 26 lo hace 7 anos luna de falecimento. E também para Juliette Antoinette Dow. O Senhor, we bidden voor de zieken in onze familie- en vriendenkring, voor de zieken in onze geloofsgemeenschappen, voor de mantelzorgers en alle de zorg waar ze krachtelijk kruis moeten ontvangen. Voor een bijzondere intentie uit dankbaarheid en voor de vrede en gerechtigheid. En al die intenties hier uitgesproken of leeft in ons hart, we willen samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van zijn dood. Amen. Tot zover liturgie van het woord, de liturgie van de Eucharistie, het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collecte worden gehouden en het koor zingt het lied op bladzijde 7 onderaan de pagina.
bladzijde 8, halverwege de pagina. Bid, broers en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de almachtige Vader. Heer, gij roept al uw volk bijeen rondom uw altaartafel. Laat de eenheid van dit brood en de vreugde van deze beker alle verdeeldheid uit ons midden wegnemen. Spreekt gij uw scheppend woord en maakt ons tot het ene lichaam van Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel ten leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt ge langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht door Christus onze Heer. Door wie de engelen, die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in het koor en wij smeken u. En dat ook onze hulde wordt gehoord als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Santo, santo, santo voltar, o Senhor do universo voltar. Cielo y terra también, también vivo gloria. Hosanna, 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 Hosanna. Sukutabiri, Teravani Senhor. Bendicionada é Sukutabiri, Teravani Senhor. Hosanna, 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 Hosanna. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met het dauw van uw heilige geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Zingen wij het mysterie van ons geloof. Cada vez conozco un Padre aquí y nos bebe fornicar. Proclama
Zijn dood en verrijzenis indachtig God bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat u ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen we in het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Leo onze paus en Gerardus onze bisschop, en alle uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn, in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. En wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen, die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden, het eeuwig leven lachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Par medio die junto cunye identie, la Dios data todopoderoso, den unidad di Spiritu Santo, tu honor in gloria, dentur secula seculorum. Uni den emesum Spiritu, nos por reza cu confianza, e oración cu nos a recibi di nos divino Salvador. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon, want de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, ik heb uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen.
De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. En geef elkaar een teken van die vrede. Hasibo kubo proibo virae, vira Señor en cielo, stivele vede suo mi ser, pascuo, console, culturo e forza, vira Señor en cielo, aprecie, como unidas vivo mi ser, pascuo, más y más, lo miro nuevo cariño, mira Señor en cielo, caricie, donde un fuerte abrazo mi ser, pascuo, contente como alegría, mira Señor en cielo, con ser, persigue firme de Jesús mi ser, pascuo, mi ser, pascuo, mi ser, pascuo. Digoso ta esnam huta cumbida lancena di Señor, ata e lamci di Dios, huta kita pica di mundo. Señor,
ella no es buscado ni a sabios ni a ricos, tan solo quieres que yo te siga, Señor, pues mirada a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Tú sabes bien lo que tengo en mi barca, no hay oro ni espadas, tan solo redes y mi trabajo, Señor, mis mirada a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Tú necesitas mis manos, mi cansancio, que a otros que descanse, amor que quiere seguir amando, Señor, pues mirada a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Tú, pescador de otros lagos, ansia eterna de almas que esperan, amigo bueno, que así te aman, Señor, mis mirada a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Alma de Cristo, santificados, culpa de Cristo, sálvanos, sangre de Cristo, lévanos, al Cristo, lávanos, pasión de Cristo, fortificados, oh Jesús, escúchanos, del mal y del mal, escóndenos, no permitimos separar fuego contra la divinidad de
Laat ons bidden. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord voor iedere mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan, die leven geeft en vrede brengt. Wij bidden u, mogen zijn boodschap ons doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld en hen die ons zijn voorgegaan. Dit vragen we u voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Ik kreeg van de week nog een sms'je, een WhatsAppje van Steven. Ik kreeg een opdracht. Ik zal eens even kijken wat die opdracht was. Andere telefoon. Hey vriend, ik heb de promotietekst voor komende zondag geschreven dat je aan het einde van de mis een zeer speciale zegen zal geven voor het jaar 2026. Dus pak de pen en papier en begin maar te schrijven. Knipoog. Dus die zegen gaan we nu geven. Mag ik u uitnodigen om te gaan staan voor die zegen. Daarna komt de mededeling. Het koor zal het amen zingen. U mag meezingen. Heer onze God, aan het begin van dit nieuwe kerkelijk jaar komen we tot u met een dankbaar en hoopvol hart. U zij geprezen voor alles wat voorbij is, voor de dagen van vreugde en de momenten van beproeving, waarin u steeds bij ons was, soms zichtbaar, soms in stilte. Wij leggen dit nieuwe jaar in uw handen, vertrouwend op uw liefde en voorzienigheid. Zegen ons, Heer, met uw vrede. Geef ons rust in ons hart, wijsheid in onze keuzes en geduld in alles wat ons wordt gevraagd. Mogen uw Heilige Geest ons leiden op de wegen die wij gaan, in ons werk, in onze gezinnen en in onze ontmoetingen met anderen. Leer ons om met een open ogen te leven, aandachtig voor wie ons nodig heeft, mild in ons oordeel en trouw in ons geloof. Heer Jezus Christus, gij zijt het licht van de wereld. Verlicht onze dagen, vooral wanneer twijfel, angst of verdriet ons dreigen te overweldigen. Geef dat wij mogen groeien in liefde, vergeving en barmhartigheid naar uw voorbeeld. Help ons om elke dag opnieuw te kiezen voor het goede, ook wanneer dat moeilijk is. Wij vertrouwen ons toe aan de voorspraak van de heilige Maagd Maria, moeder van God. Mogen zij ons begeleiden en beschermen en ons leren om net als zij vol vertrouwen ja te zeggen op uw wil. Zegen dit jaar, Heer, en alle die wij in ons hart meedragen, in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Romana, estava dando promessa no sacrifício de missa de año 2026. No siguiente santo sacrifício de missa, lota dia 22 de fevereiro, agora, para 3 horas da tarde, aqui na Petrus en Pauluskerk. Comissão de Breda quer invitar bolso na seguinte celebração, já domingo 1 de fevereiro, para 3 horas da tarde, na Michaelkerk, na Breda. Depois de nossa celebração, nós de maneira de costume, nós mesa de cosdushi, nós temos sushi, croquetes, tert,
ou geen kroket, wel tert, kaasbal na lugar de kroket. Passa aqui rato se canos para nós conseguir cobrir, para nós para recobrar fundo para cobrir os gastos não. Nós está guarda bolso mês aqui. Nós queremos chamar danke a nosso pastor Lemens. Danke a nosso acolhito e a nosso servidor na mesa. Awe nos corpo a canta awe. Chama Daughters of Grace. E agora aqui está consistindo de duas damas jovens, Ciara e Julian. Nanta nieta de Lynn Martis. Mi non sa cosa da corda Lynn Martis. Uma senhora estranha, pero mais amável mesmo. E senhora aqui, lastimamente, ela faleceu no ano 2025. Estava onde nos promete sorar de nos missa. E fora do começo, estava te ajuda na missa aqui. E agora, sua neta não, tá canta para nós, ave. Primeiro dia, pero nós espera de seguir mira você, mas tanto dia trobe. Finalmente, nós queremos dar aqui na bolsa, para o símbolo, nós não pertencemos a celebração bonita aqui. Dá aqui na bolsa. Esse não que é para o pastor Benicionano com a alma bendita, passa para adiante, por favor. Amém. We willen deze viering afsluiten met de zegen. Inderdaad, we hadden die verwarmingsknop eerder moeten vinden. Ja, precies. Y bendición de Dios Todopoderoso, Tata, Dio y Espíritu Santo, bajar y baboso y queda sempre cuboso. En een hele fijne dag toegewenst. Een mooie avond en voor straks smakelijk eten. Señor, Señor, avísame de tu poder, de mi corazón te dura de palabra, la momento con mi vida le puxa salafo, mi ta abrir la grandeza del Señor, mi ta abrir la grandeza del Señor, mi Señor, Padre mi vista, puxa la salafo, mi ta abrir la grandeza del Señor, la clave para un cruz, a poder de una buena victoria, las cosas que la libra la puxa salafo, mi ta abrir la grandeza del Señor, mi ta abrir la
Senhor, maravilha do Senhor tá de mi vista. Ele puxa pela salefa e tá abrindo a mesa do Senhor. Ora vida, reina cutari, la mi visa o Senhor trabalha aqui. A catarina na sua licuta puxa salefa para me cantar a mesa do Senhor. Mesa do Senhor, maravilha do Senhor tá bem me visar. Ele puxa pela sarefa e tá abrindo a mesa do Senhor. Ora vida ele puxa pela sarefa e tá abrindo a mesa do Senhor.